Inschrijving Glasweb Venray verlengd. Marga Bakker exposeert in bibliotheek. Het is vandaag 16 januari. Dit is het PLMA-journaal. Er is nog geen duidelijkheid over de komst van glasvezel in Venray. De sluitingsdatum voor inschrijving was afgelopen donderdag, maar die is nu verlengd tot komende maandag. De laatste dagen kreeg Glasweb Venray een groot aantal aanmeldingen die nog niet zijn verwerkt. Het is zo enorm druk dat de providers en wij zelf de inschrijving gewoon niet verwerkt krijgen. Dus wij trekken het weekend door, want we krijgen ze niet verwerkt. Door de termijn te verlengen kunnen belangstellenden voor glasvezel zich ook komend weekend nog inschrijven. Omdat we nog steeds niet zover zijn dat we alle inschrijvingen verwerkt krijgen, kunnen de mensen, de bewoners, de ondernemers zich ook dit weekend nog inschrijven met de korting. Want de website van de providers die blijft ook gewoon open, zoals ze nou de hele tijd open is geweest. Dat is een goed teken, zoveel animo. Ja, super, daar zou ik heel gelukkig mee. Ik wil niet zeggen dat we er op dit moment zijn, want we hebben op dit moment geen overzicht waar we staan, omdat het zo druk is. Maar goed, alle aanmeldingen die nu nog binnenkomen zijn natuurlijk welkom. De belangstelling voor glasvezel in Venray Centrum en de wijken blijft nog steeds achter bij het aantal aanmeldingen uit de kerkdorpen. Het dorp, daar hebben glaswebteams zitten, die trekken ontzettend hard aan de kar, daar zijn we ook gigantisch trots op. En daar loopt het gewoon goed. We weten ook dat er 4 dorpen zijn die het binnen en buiten de bouwde kom hebben. Nou, we hebben het vermoeden dat we na het weekend kunnen vertellen dat er meer dorpen zijn die de percentages gehaald hebben. De wijken zijn gewoon meer aantallen, dus het duurt het iets langer voordat we het percentage bij elkaar hebben. Dus ja, zeker in de wijken zijn ook de aantallen, de aanmeldingen nog zeker welkom. En wanneer wordt een definitief besluit genomen of het wel of niet doorgaat? We gaan zondagavond om de tafel zitten en maandagochtend dan zullen we vertellen hoe de stand van zaken is en hoe dat we verder kunnen gaan. En dat betekent dat jullie dan wel of niet het vervolgtraject ingaan? Ja, op dit moment kunnen we er weinig over zeggen, maar wij staan er heel positief tegenover. We blijven positief, dus we gaan er ook vanuit, gezien de drukte die er is, dat we zeker verder zullen gaan. In de bibliotheek van Venray is een expositie te zien met allerlei werken van Marga Bakker. De Venrayse hobbykunstenares heeft onder andere linosneden, schilderijen, fotobewerkingen en fototekeningen tentoongesteld. De linosneden en portretten zijn oudere werken. De fotobewerkingen en fototekeningen zijn het meest recent. De kunst van Bakker wordt gekenmerkt door donkere kleuren. Iets dat resulteert in een wat sombere ondertoon. Ja, het leven is mooi, maar het kan ook heel somber zijn en heel zwaar zijn. En dat wil ik eigenlijk laten zien, dat het leven heel veel biedt, maar dat het niet altijd even leuk is. En door het schilderen en het maken van dingen, ja, kan ik ook een beetje mijn eigen, ja, mijn ongenoegen of zo kwijt, zou je eens kunnen zeggen. Niet dat ik een somber mens ben of zo hoor, maar ja, als je kijkt naar journaal of wat dan ook, het is niet altijd even leuk en dat doet iets met je. Nou, dat moet ik ook weer eruit gooien op een of andere manier. En dat doe ik door middel van mijn creativiteit. Het meest trots is Marga op het enige beeld dat bij de tentoonstelling staat en de fotobewerkingen die hierbij horen. Marga vindt het leuk om te experimenteren met verschillende technieken en kunstvormen. Zo is ze op dit moment bezig met een heel andere tak binnen de creativiteit. Ja, op dit moment ben ik bezig met sieraden en met buikspreekpoppen maken. Dus dat is weer heel wat anders. Maar ja, zo ben ik. Het is dan dit, dan dat. En het kan best zijn dat ik over een paar maanden weer terug ga naar het schilderen of fotobewerken. De expositie van Marga is tot 1 maart te bezoeken tijdens openingsuren. Mensen die ook een hobby hebben en dit graag tentoongesteld zien, worden uitgenodigd door de bibliotheek om zich te melden. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is er kans op hagel of natte sneeuw. Overdag blijft het overwegend droog en wordt het zo'n 6 graden. Zondag wordt het met 4 graden iets koeler en is er kans op een winterse bui. Het kan mogelijk glad worden. Ik wens u een prettig weekend en graag tot maandag.